Ik zou zeggen, maak er een lekker ontbijtje van. Of vanmiddag nog lekkers bij de koffie. Maar geniet ervan. Veel plezier ermee. Wij zijn weer onderweg. Dit is het derde verrassingsontbijtje. En voor deze gelegenheid zijn we nu in Maasbree. We gaan eens kijken of mevrouw die het verrassingsontbijtje in ontvangst mag nemen, of die aanwezig is. Goedemorgen. Goedemorgen. U bent Rudy, Ja, begreep ik? ja, dat klopt. Ja, oké. Wij komen u verrassen. Oh, dat is fijn. Ja, en daar is dus, wilt u misschien een klein beetje naar voren komen? Ja, Want het is voor Omroep PNM. Die delen deze hele week verrassingsontbijtjes uit. oh, dat is leuk. En u bent aangemeld voor zo'n ontbijtje. Door wie? Ja, dat vertel ik zo aan het einde. Heeft u enig idee waarom? Nee, U bent al heel lang mantelzorger voor uw moeder, als Ja. ik het goed heb begrepen. dat klopt. Kunt u daar iets over vertellen? Ja, ik weet niet wat ik over moet vertellen. Nou, hoe lang u dat al doet en hoe oud uw moeder misschien is, als dat mag. Mijn moeder was 92. En of dat mijn vader gestorven is, er was er best wel veel werk gehad. Elke dag. Met Ja, liefde. ja, dat begrijp ik. En ze zat in het verzorginghuis hier in de buurt, hè? Ja, dat klopt. Ja, en hoe ging dat in die coronatijd? Wilt u daar iets over vertellen of zegt u liever niet? Ja, liever helemaal heel moeilijk. Ja, ja. We mochten helemaal niet naar binnen toe, hè. Nee, En zij begreep dat helemaal niet. nee, want ze was dementerend. Ja, ze begon te dementeren. Ja, Ja, het was echt heel moeilijk. ja. En voor mij ook. Ja, nee, dat snap ik. En ik denk dat er één persoon dat vreselijk goed heeft begrepen. En dat mag ik nu wel verklappen. Uw man, Martien, Ja, dat was ik wel die heeft u aangedragen Ja. voor dit Dat verrassingsontbijt. vind ik wel mooi. Ja, en nou, bakkerij Het Brutje. Oh, nou, ik ben bedankt en ook een boek. Ja, en ik zou Ja, zeggen, bedankt. u kunt er denk ik samen wel van snoepen. Ja, dat denk ik wel. Ja, ik zou zeggen een hele fijne kerstdagen voor zover mogelijk. Want het is natuurlijk ook de eerste kerstzondag. Ja, Nou, ik zou zeggen heel veel waardering voor u en al die andere mantelzorgers. En ook. ja, de groeten aan Martien ook. Nou, hartelijk bedankt. Ook, Ja. Lukt het? ja, ook wel. Nou, Dankjewel hè. geniet ervan en ja, hopelijk tot ziens in betere tijden. Is goed.